je gauw naar dit verhaal. Op het trampoline. Jannejoe, kom gauw. Wij hebben een nice springding kregen in de tuin. Oh, echt, wat mooi. Een trampo heet dat. Nee, Romke. Nee, geen trampo. Wie iets met een line of zo. Nou, je hebt beide een beetje gelijk, want het is een trampoline. Oh, ik goed. Maar wij hebben er nou op, Cornelia? Ja, alles staat klaar. Maar doe je hem wel wat voorzichtig en eerst de squan uit. Oké. Jannejoe en Tomke doggen de squan uit. Ik ga je squan. Ik kan zelf springen. Kun je al springen, Tomke? Nee, ik moet het nog leren. Ik ken het al heel goed. En, ja, in Pak en Beppe, die ha ik een trampoline achter het huis. En die oefen ik heel vaak. Nou, doe maar, Tomke. Spring maar. Hop. Voorzichtig begint Tomke te springen. Op en down. Ja. Op en down. Jappa. Joepie. Cool, man. Wat niemand dat. Ik val om. Nou, nog maar een keer. Jou mij maar een hoorn, Tomke. Dan springen we tegelijk. 1 en hup, 2. Ja, doe maar. Hop en hop. Doet Jannejoe. Hop en hop. Doet Tomke. Hij doet ik al een beetje heger te springen. Maar dan valt er weer op zijn kontje. Jannejoe valt ik om. Oh, wat had ze hem willen. Tomke, nou wil ik een keer. Hoentjes die kennen het op een trampoline springen. Oh nee, dat zal ik die Rochelle eten. Romke wipt op de trampoline. Hij begint te springen. Eerst in zijn poortjes een liedseintje omheen. Heger en heger springt Romke. En dan? Hoppa! Kiert er Samar oer de kop. Joepie! Ik maak je salto. Zeg dat, Tomke, zeg dat. Wow, wat knap van die, Romke. Maar dat ken ik hoor, hè? Even letter springt Jannejoe. En als ze heel heeg is, kiert ze ek oer de kop. Ja! Wow, dat is kiek makkelijk, man. Dat ken ik wel. Tomke begint te springen. Heger en heger. Hij wil de salto, meisje. Nog, maar dat wil net. Tomke ploft naar onderen. Hij beziekt het nog een keer. En nog een keer. Bah, dat wil net. Hoe ken ik dat nou net? Ja, dat moest goed oefenen, Tomke. Ik ga echt heel lang oefenen bij uw Spaak en Beppe. Zullen wij nou lekker met citraien springen? Oké. Wat ze willen op het trampoline. Ze springen met z'n treien tegelijk en ze vallen op hun kontjes en stuiteren omheen. Ze vallen op het buik. Tomke beziekt het soms hoe de kop te gaan. Zo, Dat slag het nog heel tijd net. wat had je een wil op de nieuwe trampoline. Gaat het goed? Ik kan echt springen, Cornelia. Maar ik wil hoe de kop. Dat ken ik nog net. Nou, een mooi op de wermtijd, Tonke. Dan kist weer oefenen. Maar Jannejoe met nou naar huis. Want wij moeten eten en daarna is het bedtijd. Oké. Het is nacht. Tot Cornelia. Ineen schrikt ze wekker.
Ze zit rjocht op die bed. Wat wie dat? Ik je de bonk. Oh, hark, daar is het weg. Daar moet ik meer van weten. Cornelia stapt uit bed en gaat naar onderen. Is Toon uit Cornelia? Oh, Romke, Oh, wat leest Toon mij schrikken. hast du dat lawaai jet? Het zult toch geen dier wezen, wel? Sst, daar hoor ik weer wat. Oh, het komt moeten doorwaai. Heel stil sloepen ze de keukentrol naar de achterdoor. Bonke, bonke giet het in de tuin. Cornelia toch de door iepen. En wat joggen ze daar in het juster? De trampoline. En waar springt daar op het trampoline in zijn pyjama? Tonke, Hoi. nou moet het net gekker worden. Wat toch sto je midden in de nacht? Oefen je, Cornelia. Als een sham wat ik al ken. Tomke begint te springen. Heger en heger. En dan gaat er in één hop. Hoppa! Oeh, de kop! Geweldig, Tomke. Ja, hè? Oh, zullen wij together even zo de kop gaan? Dat is leuk. Nee, geen sprake van. Oh, wat zullen de boerleer hier wel net voor zezen? Doe erbij, Tomke. En doe in de koer, Romke. Nachts is het tijd om te sliepen. En morgen is het weer tijd om te springen. Oké. Ja. Nou, dan gaan we eerst maar even sliepen. Oké. Ik ben er... ik wil wurg van worden. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.